Verdachte van moord op Ishelle van der Velde wil een verklaring afleggen. Maar of daarmee ook antwoorden komen, zal moeten blijken tijdens latere rechtszittingen. En verder in het nieuws vandaag. Katendijkenaren wachten weer vergeefs op post. En burgemeester werkt terwijl de rest vakantie viert. Goedenavond. De 45-jarige Sandra H., die verdacht wordt van de moord op Ishelle van der Velde uit Oostburg, gaat tijdens de inhoudelijke behandeling van de zaak een verklaring afleggen en vragen beantwoorden. Dat heeft haar advocaat vandaag tijdens een voorbereidende zitting gezegd. Daarbij was de verdachte overigens niet aanwezig. Eerder heeft ze al verklaard dat ze het lichaam van Ishelle heeft gedumpt, maar dat ze niks met haar dood te maken heeft. Tijdens de voorbereidende zitting van vandaag had de advocaat ook nog een paar wensen die zijn ingewilligd. Zo zal de ex-partner van Sandra H. begin september worden verhoord. En de advocaat wil de betrouwbaarheid van de verklaring van de twee dochters ook nog laten onderzoeken. Inmiddels is wel een persoonlijkheidsonderzoek gestart. Momenteel wordt gekeken naar de sociale achtergrond van Sandra H. Onderzoek door de psychiater en de psycholoog zal later beginnen. En de rechtbank heeft vandaag ook beslist dat Sandra H. vast blijft zitten tot zeker het begin van de inhoudelijke behandeling. En die staat gepland voor begin volgend jaar. Een woning in Leeuwendorp is voor de tweede keer in een week tijd beschoten. Vermoedelijk met een luchtdrukpistool. De eerste keer was de inslag aan de onderkant van het glas in de voordeur en nu was de inslag in een raam. Over de aanleiding tast men nog in het duister. De politie is op zoek naar getuigen die iets gezien of gehoord hebben. De 35e editie van de Strandcross in Vlissingen gaat niet door. Het evenement stond gepland in het laatste weekend van september. De organisatie zegt dat ze niet kunnen voldoen aan de eisen van die de overheid stelt aan evenementen. Zo kan de organisatie niet garanderen dat het publiek 1,5 meter afstand kan houden. Uitstellen was volgens de organisatie geen optie, omdat het dan al snel in de knel zou komen met andere evenementen. Inwoners uit de gemeente Sluis storen zich aan het feit dat de grijze container nog maar 1 keer in de maand wordt geleegd. En dat is geen pretje in de zomer. Ik zal het laten zien hoe het eruit ziet. En dit is nog maar 2 weken. Ja, die vliegjes die leggen dan eitjes en dan komen daar maden uit en dan komen er weer vliegjes bij. Ja, het is echt heel vies. En het is nog niet eens 30 graden? Nee, het is eigenlijk helemaal niet zo warm geweest. Ondertussen zit Marre met de handen in het haar, want hoe kun je die maden nou tegengaan? Ja, op een gegeven moment was het echt zo vies dat we gewoon niet in de tuin konden zitten door de stank. De een zegt je moet hem juist open laten, de ander zegt je moet hem juist dicht laten. We hebben tips gekregen als lavendel erin doen, klimop erin doen. Maar ja, ik weet niet hoeveel lavendel ik erin moet doen voordat dat helpt. De gemeente laat weten dat er een tweede kliko kan worden besteld van rond de €290 per jaar. En als mensen te veel poepluiers hebben, kunnen die apart worden ingeleverd. Inwoners van Katendijken klagen voor de tweede keer dit jaar over de postbezorging in het dorp. Na klachten begin dit jaar beloofde PostNL beterschap, maar dat was van korte duur. Toen hadden we inderdaad een nieuwe bezorger, die deed zijn best. Dat was een jonge gast, die werkte voor een uitzendbureau. Die had niet eens een auto. Toen kwam er weer een ander. Een meisje die meer joggend door een dorp ging als een soort fitnessoefening, zeg maar. De ene had wel en de ander had geen post. Nou, nu is er iemand met een scootertje die ook kriskras door het dorp rijdt. In januari heb ik dat ook al een paar keer gezien, dat de postbode alle post in plaats van het te bezorgen in de oranje PostNL brievenbus duwt. En dat ging een tijdje goed, dat heb ik een hele tijd niet gezien. En van de week is het dus weer gebeurd. En hierdoor lopen bewoners belangrijke post mis. De oudere mensen zijn ook ten einde raad. Als het gaat om rouwbrieven bijvoorbeeld. Rekeningen waarvan ik opeens een aanmaling krijg. Oproepjes van het ziekenhuis of van de vaccinatie of gewoon vakantiekaarten. En dan zegt de klantenservice van PostNL, ja, vraag maar aan de afzender of ze het nog een keer willen opsturen. Eigenlijk is het gewoon diep triest. En na een eerdere ontkenning van de problemen kwam PostNL vandaag met excuses en heeft toegezegd dat de post deze week alsnog wordt bezorgd. En verder gaan ze in gesprek met de huidige postbode en gaan ze op zoek naar een vervanger. Weten waar je eten vandaan komt, hoe het is geproduceerd en of er rekening is gehouden met het milieu en de omgeving. De belangstelling hiernaar neemt toe, merken ze in supermarkten, maar ook in de horeca. En nu is daar het eerste gecertificeerde duurzame visrestaurant van Nederland. En het staat in Zeeland. Het betekent dat alle vis op de menukaart duurzaam gevangen of gekweekt is. Dit restaurant lijkt er een zoals er zoveel zijn. Toch is het anders. Het is het eerste visrestaurant in Nederland dat gecertificeerd duurzaam is. Hier hebben we de welbekende zeetong. Deze is formaat lab.
De grootste formaat wie er is. En deze is gevangen door de Outdoor op 6 en is gekocht op de afslag van Stellendam. Het is het eerste MSC-restaurant in Nederland. Dat zegt dat ze vooroplopers zijn en dat ze al vroeg zagen dat inderdaad duurzame vis niet iets is voor de supermarkt alleen, maar ook voor restaurants. En iedereen is eigenlijk wel enthousiast dat wij dat gedaan hebben. Er zijn 2 soorten certificaten. Het ASC-certificaat voor duurzame kweekvis, zoals deze kingfish uit Kleinsplaat. En het MSC-certificaat voor duurzaam gevangen vis. De certificaten kent u misschien wel uit de supermarkt. In de restaurantwereld worden ze ook steeds populairder. Zo merken ze hier bij de herenketen Kerkwerven. De buitenlandse klant, de Duitse gast bijvoorbeeld, die is daar toch veel meer mee bezig eigenlijk dan de Nederlandse gast. Maar het komt wel steeds meer en ja, de mensen gaan er echt toch wel op kopen. Voor de omschakeling naar duurzame vis had Snijder een duidelijke motivatie. Omdat wij het bedrijf door willen geven aan onze kinderen, wil ik ook hebben dat hun nog een toekomst hebben en dat hun ook met mooie producten kunnen werken en dat dat niet allemaal opgevist is. En dat is eigenlijk een beetje de reden. Bij vissers wordt duurzaamheid ook steeds belangrijker. Zo zijn Zeeuwse mosselen en oesters ook MSC gecertificeerd. Duurzame vis klinkt misschien als duurder, maar voor de prijs die de consument ervoor betaalt, maakt het niks uit. Bij ons niet. Wij gaan niet met dat dure mee. Dat is onnodig. De vis die koop je ook gewoon, dus die is ook niet duurder. Het is alleen puur dus dat het gecertificeerd is, dat het goed behandeld is en dat je niet aan overbevissing doet. En dat vinden wij belangrijk. Wereldwijd zijn er meer restaurants met het duurzame certificaat. Maar deze zaak was in Nederland dus de eerste. Al zal het aantal snel toenemen, is de verwachting. Zeker ook streven internationaal, maar ook nationaal en ook regionaal. En ik weet zeker dat er binnen nu en een aantal jaren zeker wel 10 restaurants zijn met het keurmerk ook in Zeeland. Het keurmerk hoopt het doel van 10 gecertificeerde restaurants in Zeeland binnen 5 jaar te bereiken. Veel Zeeuwen vieren op dit moment vakantie. Ook veel burgemeesters, wethouders en ambtenaren zitten een paar weken met de benen omhoog. Maar wie bestuurt een gemeente als het halve gemeentebestuur zijn hielen heeft gelicht? Het is stil in het gemeentehuis van Hulst. De gangen zijn leeg en de kantoren onbewoond. Maar in een stil hoekje zit de man die deze week het fort namens het college van burgemeester en wethouders bewaakt. De burgemeester. Ja, het groot deel van het college is op vakantie. Ambtenaren zijn heel veel op vakantie. Dus eigenlijk is het een beetje de lopende zaken die nodig zijn. Er moeten nog brieven de deur uit. En dat is eigenlijk de bezigheid die ik heb. Maar ook de bestuurders die nog wel aan het werk zijn, hebben geen last van een volle agenda. Deze week is die vrij leeg. Ik heb 's morgens misschien 3, 4 afspraken. De middag niet. Dus als het even kan ben ik de middag ook weer weg. Maar de ochtend die proberen we op die manier te benutten. Of je er gewoon moet betalen, dat geloof ik. Of is dat enkel voor auto's? Ik denk... ja, kijk, hier. Ik denk ook wel. Kijk. Ja, betalen. Ja. Dank je wel. Oké. Niet alleen in het stadhuis is het rustig, ook in het stadje zelf loopt het nog geen storm. Ja, het is een beetje rustig, het komt op gang. Want ik denk vanmiddag zitten de terrassen vol. En de markt, ja, er is natuurlijk minder mensen, er zijn meer mensen op vakantie, dus dat loopt een beetje zachtjes aan. Maar het is anders dan straks in september als alles weer terug is. Dan loopt dat ook weer goed. Ja, dus dat is ook met de markt, die relatie is er natuurlijk van even op de markt en dan even een pintje pakken of een koffietje. We zijn in Zeeuws-Vlaanderen, het mag Jazeker. Ja, dat hoort erbij. Mulder moet nog even doorbijten. Als zijn wethouders weer terug zijn, is de beurt aan de burgemeester om de boel te laten. Ja, ik heb het nog een stukje te goed. Dus. En dan met de lange neus even de wethouders uitzwaaien die op vakantie zijn geweest. Nou ja, dit geeft altijd wel een lekker gevoel van anderen hebben het al gehad en ik heb het nog te goed. Dus dat geeft altijd een stukje verrijking. En ik denk ook dat de uitdaging nu een beetje is van... ja, het weer is natuurlijk best minimaal geweest. Dat zou natuurlijk mooi zijn als je straks ineens mooi weer hebt. Dan krijg je dat er nog bij. Ja, vooralsnog krijgt de burgemeester niet het weer waar hij op hoopt. Want het was zwaar bewolkt met hier en daar wat regen. Geluk voor Zeeuws-Vlaanderen was wel dat daar de zon vandaag zo nu en dan wel scheen. Morgen dan start het weer bewolkt met regen, maar in de middag droog en opklaringen bij maximaal 22 graden. Maar in het weekend lijkt het toch echt beter weer te gaan worden. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.